Op het moment dat de bruin hengst zijn voorhoofd tegen de spookachtige hand van Miguel de Souza drukte in die wachtige groot aan de overs van de rivier, vonden 3 zielen tegelijkertijd de verlossing wanneer ze al zo lang verlangden, en de herder Jan Baptist begreep dat hij getuige was geweest van een stille wonder, geweven niet door spectaculair goddelijke interventie, maar door de mededogende volharding van een hart dat weigerde de hoop op te geven, zelfs toen de pijn groter leek dan welke hoop ook. Maar om te begrijpen hoe dat transcendente moment mogelijk werd, moeten we teruggaan naar 3 maanden eerder, toen de ochtendmist nog niet het gewicht droeg van het mysterie, dat de kleine landelijke gemeenschap van Sint Benedictus voor altijd zou veranderen. Jan Baptist stond op, zoals altijd voor zonsopgang gedreven door de heilige routine, die hij meer dan 20 jaar had omarmd. De onverharde paden aflopen, de verspreide huisjes bezoeken, troost brengen aan de bedroefden en woorden van hoop geven aan hen die het geloof in morgen verloren hadden. Hij was een man van gemiddelde lengte, met door het landwerk geharde handen en ogen die schitterden met de sereniteit van iemand die vroeg in zijn leven zijn roeping had gevonden. Zoon van boeren, kende Jan de moeilijkheden die deze eenvoudige mensen teisterden, de droogte die de oogst doodde, de ziekten die het vee decimeerden, het constante gevoel van verlatenheid door de verre machten van de hoofdstad. Maar hij kende ook de stille kracht van die zielen, het vermogen om te weerstaan en opnieuw te beginnen, dat voortkwam uit een oprecht geloof, niet uit dat oppervlakkige geloof dat te zien was in de preken van de grote steden. Op die herfstochtend, terwijl hij tussen de nog met dauw bedekte bomen liep, voelde Jan een ongewoon gevoel in zijn borst. Hij kon niet precies benoemen wat het was, maar er hing iets in de lucht dat hem vertelde dat de dag verrassingen in petto had. Het gezang van de vogels klonk scherper, de wind fluisterde geheimen tussen de bladeren en zelfs de kippen van de buren kakelden met een ongebruikelijke urgentie. Toen hoorde hij het geluid, ongelijke hoefslagen op de vochtige aarde, een onregelmatig ritme dat sprak van vermoeidheid en desoriëntatie. Hij volgde de melancholische melodie via een afgelegen pad dat hij al sinds zijn jeugd kende, tussen eeuwenoude eiken die de geheimen van de regio leken te bewaren. En daar in een open plek verlicht door het gouden licht van de dageraad, zag hij voor het eerst het schepsel dat het verloop van zijn leven zou veranderen. De binnenkant was vochtig en donker, slechts verlicht door het gefilterde licht dat door de opening kwam. Constante druppels creëerden een waterachtige symfonie, die door de stenen muren echode, en daar aan het einde van de grot, in een poel stromend water, dat uit een onderaardse bron kwam, vond Jan wat hij zocht, de laatste kralen van Miguel's Rozenkrans, nog steeds glinsterend ondanks de vochtigheid. Op dat moment begreep hij de waarheid. Miguel was niet verdronken in de rivier, zoals velen geloofden. Hij had zijn toevlucht gezocht in die grot, levend als een wanhopige kluizenaar, misschien in leven gehouden door het water van de bron en de wilde vruchten van de streek. Maar waarom was Lazarus niet bij hem? Waarom zwierf het paard alleen door het bos? Het antwoord kwam diezelfde avond, toen Jan terugkeerde naar zijn eigendom met meer vragen dan antwoorden. Terwijl hij voor Lazarus zorgde in de schuur, hem voer en vers water gaf, merkte hij dat het dier verdeeld leek tussen 2 loyaliteiten, de groeiende genegenheid die hij voor Jan toonde en een constante onrust die hem deed kijken in de richting van de rivier. Jij weet waar hij is, hè? Vroeg Jan, terwijl hij de manen van het paard aaide, maar iets houdt je tegen om bij hem te zijn. Alsof hij de vraag perfect begreep, legde Lazarus zijn hoofd tegen Jans borst, in een gebaar dat sprak van dankbaarheid en vertrouwen. Maar in de ogen van het dier zag de herder een diepe droefheid, de pijn van iemand die van iemand houdt die onbereikbaar is geworden. In de dagen die volgden, vestigde Jan een routine die zijn pastorale verplichtingen combineerde met het onderzoek naar het mysterie van Miguel. Elke ochtend, na een bezoek aan de parochianen, keerde hij terug naar de grot met basisvoorraden, brood, water, fruit, die hij bij de ingang van de grot achterliet. Hij zag Miguel nooit, maar het voedsel verdween altijd 's nachts, wat bevestigde dat de man in leven was en at.
Pogingen tot verbale communicatie waren vruchteloos. Jan riep Miguels naam, sprak over Lazarus, reciteerde bekende gebeden, maar kreeg nooit antwoord. Het was alsof de man een onzichtbare barrière tussen zichzelf en de wereld had gebouwd, een muur van pijn die zelfs oprechte mededogen niet kon doorbreken. Het was Margaretha, die een andere aanpak voorstelde. Op een middag dat ze Jan bezocht om te horen over de voortgang van het onderzoek, zag ze Lazarus grazen in het kleine veld achter het huis, en deed ze een opmerking die alles zou veranderen. Jan, heb je wel eens opgemerkt hoe onrustig dat paard elke nacht is? Gisteren kwam ik hier langs op weg terug van de stad, en zag ik dat hij wakker was, naar de rivier keek. Het is alsof hij een afspraak heeft die hij niet kan nakomen. Ja, dat heb ik opgemerkt. Hij weet waar Miguel is, daar ben ik zeker van, maar iets houdt hem tegen om erheen te gaan. En als het niet iets is, maar iemand, en als Miguel zelf het paard wegstuurt. Margaretha's suggestie klopte helemaal. Een man geteisterd door schuld en wanhoop zou kunnen geloven dat hij zelfs het gezelschap van zijn trouwe paard niet verdiende. Misschien strafte Miguel zichzelf met totale isolatie, zelfs het schepsel afwijzend, dat troost kon bieden in zijn eenzaamheid. Maar hoe doorbreek je die barrière? Vroeg Jan, met geduld en geloof, en misschien door Lazarus zelf de weg te laten wijzen. Dit gesprek werd het keerpunt in Jans strategie. In plaats van te proberen een ontmoeting met Miguel af te dwingen, besloot hij zich te concentreren op het herstellen van de band tussen de man en zijn paard. Hij begon Lazarus naar de buurt van de grot te brengen, maar zonder aan te dringen op een onmiddellijke toenadering. Ze bleven daar herder en paard, in stille contemplatie en vreedzame aanwezigheid biedend, die geen antwoord eiste. Geleidelijk begon hij te merken dat de strategie werkte. De voetafdrukken in de modder bij de grot werden frequenter, alsof Miguel zich regelmatiger naar buiten waagde. Het voedsel dat bij de ingang achterbleef, werd sneller opgegeten, wat suggereerde dat de man zijn eetlust terugkreeg. En op een ochtend vond Jan iets nieuws, een klein kruis gemaakt van droge takken, zorgvuldig geplaatst op de steen, waar hij meestal het voedsel achterliet. Hij probeert te communiceren, zei Jan tegen Lazarus, die het kruis met intense aandacht gadesloeg. Het is een teken dat er nog steeds geloof is in een deel van zijn hart. Voor wie deze verhalen van geloof en hoop volgt, die op de meest onverwachte plekken opduiken, is het goed te onthouden dat zulke wonderen elke dag om ons heen gebeuren. Je hoeft alleen maar op te letten. Wil je meer van zulke ontroerende verhalen ontvangen? Abonneer je dan op het kanaal, want elk verhaal dat we delen bevat een waardevolle les over de transformerende kracht van menselijke compassie. De vooruitgang was echter traag en vereiste een geduld dat zelfs Jans robuuste geloof op de proef stelde. Er waren dagen dat hij bij de grot aankwam en het voedsel onaangeroerd aantrof, wat suggereerde dat Miguel zich weer in zijn verdriet had teruggetrokken. Andere keren vond hij kleine voorwerpen, een wilde bloem, een door water geslepen steen, een stukje bewerkt hout, die leken op offergaven of pogingen tot communicatie. Lazarus toonde daarentegen een bijna bovennatuurlijk begrip van het proces. Wanneer Miguel ontvankelijker leek, naderde het paard de ingang van de grot en hinnikte zachtjes, alsof het een dierbare vriend riep. Wanneer hij merkte dat de man zich had teruggetrokken, hield hij respectvolle afstand en bleef hij in de buurt grazen met een geduld dat sprak van onvoorwaardelijke liefde. De definitieve transformatie begon op een nacht met volle maan, toen Jan besloot zijn eigen routine te doorbreken. In plaats van naar huis terug te keren, nadat hij de proviand had achtergelaten, sloeg hij zijn kamp op in een bosklering vlak bij de grot, vast besloten om de wacht te houden. Lazarus graasde kampjes naast hem, alsof hij de beslissing volledig goedkeurde. Rond middernacht hoorde Jan geluiden uit de richting van de grot komen.
Voorzichtige voetstappen, het geritsel van kleding tegen de stenen, zware ademhaling van iemand die zich lang niet goed had ingeoefend. Hij bleef roerloos, deed alsof hij sliep, terwijl hij door half gesloten ogen observeerde. De figuur die uit de grot tevoorschijn kwam, was nauwelijks te herkennen als de man van de foto's die op de boerderij waren gevonden. Miguel de Zoider was mager en baardachtig, met kleren die ooit wit waren, maar nu de kleur van de aarde hadden. Het haar ooit goed verzorgd, viel in warrige lokken over zijn schouders, maar het waren zijn ogen die het meest indruk maakten, diep gekweld, belast met een verdriet dat fysiek leek te zijn geworden. Miguel naderde het voedsel met voorzichtige bewegingen, als een wilddier dat controleert of er geen gevaar dreigt. Toen hij Lazarus zag, bleef hij volledig stilstaan, zijn lichaam gespannen, als een strakke snaar. Het paard op zijn beurt heefde zijn hoofd op, en ze keken elkaar aan over de afstand die hen scheidde, een afstand die veel meer emotioneel dan fysiek was. Lazarus, mompelde Miguel, en Jan voelde een rilling toen hij die heese stem hoorde, gebroken door ongebruik en pijn. Je zou hier niet moeten zijn, mijn vriend. Je zou je niet moeten besmetten met mijn ondergang. Het paard zette een stap in de richting van de man, maar Miguel week terug. Hij hief een hand op in een gebaar dat vroeg om te stoppen. Nee, zei hij nu steviger. Jij bent puur onschuldig. Ik ben een man die het recht op het gezelschap van goede wezens heeft verloren. Ga weg, Lazarus. Vind iemand die je liefde verdient. Toen begreep Jan volledig de tragedie die zich voor hem afspeelde. Miguel had zich niet alleen uit wanhoop teruggetrokken, maar door een diepe schuld die hem deed geloven dat zijn verdriet alles wat hij aanraakte kon besmetten. Het was een verdraaide vorm van bescherming, een offer dat hij dacht te brengen uit liefde voor zijn paard. Jan stond langzaam op, met voldoende geluid om zijn aanwezigheid aan te kondigen, zonder Miguel te schrikken. De man kroop in elkaar, duidelijk voorbereidend om terug te vluchten naar de grot, maar iets in de kalme houding van de herder deed hem aarzelen. Miguel, zei Jan zachtjes, bijna fluisterend, mijn naam is Jan Baptist. Ik ben herder in de gemeenschap van Sint Benedictus. Ik vond Lazarus een paar weken geleden, alleen rondzwervende in het bos. Ga weg, zei Miguel, maar zonder de kracht die hij in zijn woorden probeerde te leggen. Laat me met rust. Lazarus droeg dit toen ik hem vond, zei Jan, haalde het rozenkrans uit zijn zak en hief het op zodat Miguel het kon zien. Zelfs in het zwakke maanlicht glinsterden de witte kralen als kleine parels. Het effect was onmiddellijk. Miguel viel op zijn knieën, alsof hij een fysieke klap had gekregen. Zijn handen reikten naar het rozenkrans met een honger die verder ging dan het fysieke. Maria, bescherm ons, las Jan hardop de inscriptie op het kruisje. Het was jouw gebed, toch? Het was van mijn vrouw, slaagde Miguel erin te zeggen, tussen snikken die zijn keel scheurden. Ze bad elke nacht voor onze bescherming, maar het werkte niet, herder. Het gebed werkte niet. Jan naderde langzaam, alsof hij met een gewond dier omging. Gebeden beschermen ons niet altijd tegen de pijn, Miguel. Soms beschermen ze ons in de pijn. Nee, zei Miguel, hevig met zijn hoofd schuddend. God heeft me verlaten. Hij liet mijn familie sterven, terwijl ik sliep. Ik hoorde de kreten niet, herder. Ik hoorde de kreten van mijn dochter niet. En daarom straf je jezelf, ontzeg je jezelf zelfs het gezelschap van Lazarus. Hij verdient iets beters dan een vervloekte man. Toen nam Lazarus het initiatief. De afwijzende gebaren van Miguel, negerend, naderde het paard en raakte met een bijna menselijke tederheid zijn natte gezicht aan. Miguel probeerde zich terug te trekken, maar het dier volgde hem aandringend op contact met een liefdevolle volharding die de laatste verdediging van de man verbrak. Lazarus, zei Miguel, uiteindelijk de nek van het paard in zijn armen sluitend. Mijn trouwe Lazarus,
Hoe kun je me na alles nog steeds liefhebben? Omdat ware liefde niet gebaseerd is op wat we verdienen, zei Jan, het rozenkrans aan Miguel aanbiedend, maar op wat we zijn, gewoon omdat we bestaan. Miguel pakte het rozenkrans met trillende handen, drukte het tegen zijn borst, alsof het een talisman tegen de pijn was. Ik kan niet meer bidden, herder, de woorden zijn verloren gegaan samen met mijn geloof. Laat me dan voor je bidden, totdat je je eigen woorden weer vindt. Die nacht, onder het zilveren licht van de volle maan, vormden 3 verschillende wezens, een gewonde man, een meelevende pastoor en een trouwe paard, in helende cirkel, die elk formeel ritueel te boven ging. Jan bad zachtjes, terwijl Miguel tranen heelde die hij maandenlang had opgekropt, en Lazarus bleef dichtbij, rust biedend met zijn stille aanwezigheid. Het herstelproces verliep, geleidelijk, zoals de zonsopgang. Miguel keerde niet met hen terug naar de wereld. In plaats daarvan stelde Jan, in dagelijkse routine van bezoeken, in inclusief voorzichtige gesprekken, gedeelde maaltijden, en belangrijker nog, momenten van stilte waarin de man zijn verdriet kon verwerken, zonder druk om sneller te genezen dan natuurlijk was. Lazarus werd de ware therapeut van de groep. Het paard leek instinctief te weten wanneer Miguel gezelschap nodig had, en wanneer hij ruimte nodig had, wanneer er een troostende aanraking welkom was, en wanneer respectvolle stilte geschikter was. Geleidelijk aan herstelde de man, en het dier de band, die door schuldgevoelens en wanhoop verbroken was. Het duurde 3 weken voordat Miguel zich klaar voelde om de grot te verlaten en terug te keren naar de boerderij. Jan vergezelde hem op deze symbolische reis, wetende dat elke stap een overwinning betekende op de innerlijke demonen die de man gevangen hadden gehouden in zijn eigen verdriet. Het landgoed vertoonde natuurlijk nog steeds tekenen van verwaarlozing, maar het leek nu meer een belofte van een nieuw begin dan een graf van herinneringen. Miguel liep langzaam door de kamers, raakte stoffige meubels aan, keek naar foto's die hij maandenlang niet had kunnen onder ogen zien. Zij zouden me niet zo willen zien, zei hij, verwijzend naar zijn vrouw en dochter. Zij zouden niet willen weten dat ik de moed opgaf om te leven na hun dood. Rouw is een vorm van liefde, antwoordde Jan, maar wanneer de rouw ons ervan weerhoudt om de mensen die we verloren hebben te eren door verder te leven, wordt het een gevangenis. Miguel bracht zijn eerste nacht thuis in meer dan 3 maanden door met slapen op de bank in de woonkamer, met Lazarus grazend buiten het open raam. Het was een onrustige slaap, doorspekt met nachtmerries en schokkende ontwaken, maar voor het eerst in lange tijd was het geen eenzame slaap. De wederopbouw van Miguel's leven was een gezamenlijk project. Jan hielp bij het reparen van de hekken en het schoonmaken van het huis, terwijl andere leden van de gemeenschap, aanvankelijk sceptisch, maar geleidelijk geraakt door het verhaal van verlossing, hun eigen steun boden. Margaretha bracht zelfgemaakte maaltijden en haar praktische wijsheid over hoe om te gaan met verdriet. De plaatselijke timmerman hielp bij het reparen van de kapotte ramen. De lerares van de dorpsschool bood boeken en gesprekken over onderwerpen die geen verlies of lijden betroffen, maar het ware keerpunt kwam toen Miguel besloot de huiskapel te herbouwen. In plaats van te proberen exact te recreëren wat er eerder was, koos hij ervoor om iets nieuws te creëren in ruimte die zijn herinneringen eerde zonder erdoor overheerst te worden. Ik wil dat het een plek van dankbaarheid wordt, zei hij tegen Jan, terwijl ze de puin van het oude altaar opruimden, niet alleen van verzoeken en geklag, maar van dankbaarheid voor de jaren die we samen hebben gehad. Jan observeerde Miguel, terwijl hij werkte met een toewijding die sprak van een nieuw doel. De man was afgevallen tijdens de maanden van isolatie,
maar zijn bewegingen hadden nu een vastberadenheid die sinds de hereniging in de grot niet meer was geweest. Lazarus bleef de hele tijd dichtbij, alsof hij wist dat zijn aanwezigheid een essentieel onderdeel was van het helingsproces. De nieuwe kapel werd gebouwd op dezelfde plek als de vorige, maar met significante verschillen. In plaats van de sombere beelden van lijdende heiligen die de vorige ruimte domineerden, koos Miguel voor vrolijkere voorstellingen van het geloof. Sint Franciscus, die met de vogels praat, onze lieve vrouw, die naar de kleine Jezus glimlacht, Sint Benedictus, die de dieren zegent. In het midden van het altaar plaatste hij het gerestaureerde Rozenkrans, de kralen, nu schoon en gepolijst, maar de sporen van de tijd behoudend als getuigenis van een geloof dat de ultieme test had doorstaan. Deze Rozenkrans, zei Miguel, terwijl hij hem tegen het licht hield, dat door het raam van de kapel scheen, is door water, modder en wanhoop gegaan, en toch heeft het zijn essentie niet verloren. Zoals ik hoop dat ik de mijne niet verloren heb. Miguel's transformatie bleef niet onopgemerkt door de gemeenschap. Aanvankelijk was er wantrouwen. Sommigen geloofden dat een man die God had verlaten niet zomaar terug kon keren naar het geloof, alsof er niets gebeurd was. Maar het bewijs van de oprechte verandering was onmogelijk te negeren. Miguel begon deel te nemen aan de zondagsmis, die Jan vierde in de kleine kerk van Sint Benedictus. Zijn eerste aanwezigheid was verlegen, altijd achteraan op de banken, maar geleidelijk aan integreerde hij zich in de gemeenschap op een manier die zelfs Jan verbaasde. De man die het bestaan van God had betwijfeld, bood nu troost aan rouwenden en deelde zijn ervaring dat het mogelijk was om de meest verwoestende verliezen te overleven. De pijn verdwijnt niet, zei hij tegen degenen die hun eigen tragedies ondervonden. Het houdt op een destructieve kracht te zijn en wordt een bron van mededogen voor anderen die lijden. Lazarus werd natuurlijk een constante aanwezigheid in deze interacties. Het paard bleek een bijzondere gevoeligheid ontwikkeld te hebben om mensen in nood op te sporen en naderde hen met dezelfde tederheid die hij tijdens Miguel's herstel had getoond. Weeskinderen troosten zich door zijn manen te aaien. Weduwen vonden vrede door naast hem over de velden te lopen. Mannen die hun baan verloren hadden, ontdekten hoop in de serene aanwezigheid van het dier. Lazarus is een viervoeter pastoor, grapte Margaret ha, maar er zat diepe waarheid in haar woorden. Het paard was een levend symbool geworden, dat trouw en liefde elke tegenslag konden overwinnen. 6 maanden na de hereniging in de grot nam Miguel een beslissing die ieder, inclusief Jan, verraste. Hij kondigde aan dat hij van plan was een deel van zijn landgoed te veranderen in een toevluchtsoord voor mensen die een spirituele of emotionele crisis doormaakten. Geen ziekenhuis of kliniek, legde hij uit tijdens een dorpsvergadering, maar een plek waar mensen naartoe kunnen komen als ze tijd en ruimte nodig hebben om weer contact te maken met zichzelf en hun geloof. Een plek waar ze de aarde kunnen bewerken, voor dieren kunnen zorgen en genezing kunnen vinden in de eenvoud. Het idee werd met steeds meer enthousiasme ontvangen. Andere dorpsbewoners boden hun hulp aan de timmerman, bood aan eenvoudige hutten voor de bezoekers te bouwen. De juf stelde voor een bibliotheek met inspirerende boeken te creëren en de dokter uit het nabijgelegen dorp stemde toe om regelmatig langs te komen. Jan zag in het project meer dan een eenvoudig gemeenschapsproject. Het was de verwezenlijking van de waarheid die hij tijdens zijn hele reis had geleerd.
dat genezing zelden komt door isolatie, maar door verbinding met anderen. Mensen en dieren die de fundamentele ervaring delen van leven en kwetsbaarheid in een wereld die vaak moeilijk te begrijpen is. Het toevluchtsoord opende zijn deuren aan het begin van de volgende herfst. De eerste gast was een jongeman uit de hoofdstad die zijn geloof had verloren na het faillissement van het familiebedrijf. Hij erevierde Noors en achterdochtig, maar na een week mee te hebben geholpen met het reparen van hekken bij Miguel en met Jan te hebben gesproken over de complexiteit van het geloof in de moderne tijd, begon hij tekenen te vertonen dat hij een nieuw perspectief op zijn problemen vond. Jullie proberen me hier nergens van te overtuigen, zei hij op een van de laatste avonden van zijn verblijf. Jullie laten me gewoon zien dat er een andere manier van leven is, een manier die niet afhangt van extern succes of falen. Lazarus speelde natuurlijk zijn rol in het herstel van de jongeman. In de eerste dagen negeerde de jongen het paard volledig, geconcentreerd op zijn eigen bitterheid, maar geleidelijk aan begon de geduldige aanwezigheid van het dier openingen te creëren in zijn verdedigingsmechanismen. Op zijn laatste ochtend vond Jan de jongeman op de weide, zijn armen om de nek van Lazarus geslagen, tranen huilend, die een zeer oude pijn leken te wassen. Het succes van het initiatief trok bezoekers uit steeds verder weggelegen gebieden. Er kwamen vrouwen die hun kinderen hadden verloren, mannen die geconfronteerd werden met pijnlijke scheidingen, tieners die worstelden met verslavingen en ouderen die zich in de steek gelaten voelden door hun families. Iedereen droeg zijn eigen versie van menselijke pijn met zich mee, maar allen vonden ze in de eenvoud van het landelijke leven en de stille wijsheid van de dieren een manier om te beginnen met genezen. Miguel ontwikkelde een unieke aanpak voor elke bezoeker. Met sommigen werkte hij in de moestuin, waardoor de aarde hun tranen kon absorberen en het natuurlijke ritme van de groei van de planten hen leerde over geduld en wedergeboorte. Met anderen wandelde hij door de velden en sprak hij over geloof op een manier die geen specifieke overtuigingen vereiste, maar alleen openheid voor het mysterie van het bestaan. En bij degenen die het meest gewond waren, bleef hij gewoon aanwezig, zijn eigen ervaring van lijden aanbiedend, als bewijs dat het mogelijk was om het ondraaglijke te overleven. Ik ben geen therapeut of priester, zei hij altijd, als iemand probeerde zijn werk te categoriseren. Ik ben gewoon een man die heeft geleerd dat onze grootste kracht niet voortkomt uit de afwezigheid van pijn, maar uit het vermogen om pijn om te zetten in mededogen. Jan observeerde alles met een diepe voldoening die verder ging dan persoonlijke trots. Hij zag in de transformatie van Miguel en de geboorte van het toevluchtsoord een bevestiging dat zijn eigen roeping juist was geleefd. Jarenlang had hij troost geboden aan de bedroefden door middel van bezoeken en gebeden. Nu was hij getuige van de geboorte van iets nog groters, een genezende gemeenschap die werd gedragen door de collectieve kracht van degenen die ervoor hadden gekozen om hun wonden om te zetten in wijsheid. De eerste verjaardag van de hereniging tussen Miguel en Lazarus werd gevierd met een speciale mis in de herbouwde kapel van de boerderij. Mensen kwamen uit alle omliggende dorpen, velen van hen direct of indirect geraakt door het verhaal van verlossing dat was begonnen met een verloren paard
en een rozenkrans onder zijn mannen. Tijdens de ceremonie hield Miguel een toespraak die zelfs de meest sceptische mensen ontroerde. 1 jaar geleden was ik innerlijk dood, ervan overtuigd dat God me had verlaten. Vandaag weet ik dat ik nooit alleen ben geweest. God sprak tot me door de trouw van Lazarus, door het mededogen van pastoor Jan, door het geduld van deze gemeenschap, die me weer opving toen ik het geloof in mezelf had verloren. Ik heb geleerd dat wonderen niet altijd buitengewone gebeurtenissen zijn, die de wetten van de natuur tarten. Soms zijn het gewoon het resultaat van harten die weigeren elkaar op te geven. Lazarus bleef tijdens de hele toespraak naast Miguel staan, zoals hij dat had gedaan tijdens de meest sombere momenten en nu deed tijdens de momenten van vreugde. Het paard was een beetje ouder geworden in dat intense jaar, maar zijn ogen behielden dezelfde wijze sereniteit die het hart van Jan had veroverd op die eerste ochtend in het bos. Na de mis, terwijl de gasten in gemeenschappelijke maaltijd delen in de tuinen van de boerderij, vond Jan zich alleen met Lazarus op de weide. Het paard graasde rustig, maar stak zijn hoofd op toen hij de nadering van de pastoor opmerkte. Je wist het, hè? Zei Jan terwijl hij over de nek van het dier streek. Vanaf het eerste moment wist je dat ik de juiste persoon was om Miguel te helpen. Daarom verscheen je die ochtend op mijn pad. Lazarus keek hem aan met die expressieve ogen die geheimen leken te bewaren, die buiten het menselijk begrip lagen. Vervolgens drukte hij zachtjes zijn snuit tegen de borst van Jan in een gebaar dat de pastoor interpreteerde als wederzijdse dankbaarheid. Dank je wel, mijn vriend, murmelde Jan, om me te leren dat geloof niet wordt gemeten aan de afwezigheid van vragen, maar aan de bereidheid om verder te gaan, zelfs als we niet alle antwoorden hebben. De zon ging onder toen Jan zich eindelijk voorbereidde om naar huis te gaan. Hij keek nog een laatste keer naar de boerderij, nu weer levend met het geluid van menselijke stemmen en het gelach van kinderen die in de tuin speelden. Miguel stond op de veranda, levendig in gesprek met enkele van de bezoekers van het toevluchtsoord, en zijn gezicht straalde een vrede uit die slechts 1 jaar eerder onmogelijk leek. Op de terugweg dacht Jan na over alle lessen die hij tijdens die buitengewone reis had geleerd. Het was begonnen als een eenvoudig gebaar van mededogen voor een verdwaald dier en was uitgegroeid tot een diepe ervaring over de aard van geloof, verlies, verlossing en de verbinding tussen alle levende wezens. Hij dacht aan Miguel, die had ontdekt dat God in twijfel trekken niet betekende hem te verliezen, maar wel een rijper en mededogender geloof te vinden. Hij dacht aan Lazarus, die had geleerd over onvoorwaardelijke loyaliteit en hoe ware liefde niet opgeeft, zelfs niet wanneer ze tijdelijk wordt afgewezen. En hij dacht aan zichzelf, die had geleerd dat herder zijn veel meer betekende dan het uitvoeren van religieuze rituelen. Het betekende aanwezig zijn in tijden van crisis, niet gemakkelijke antwoorden bieden, maar oprechte gezelschap tijdens de moeilijkste periodes van het leven. De rozenkrans, die hij die eerste ochtend had gevonden, lag nu op het altaar van de herbouwde kapel. De gerestaureerde kralen schitterden in het kaarslicht. Maar Jan wist dat het echte wonder niet in het object zelf lag, maar in de reis die het had gesymboliseerd. Een reis die 3 levens had veranderd en een hele gemeenschap had geraakt. Terwijl hij zijn eigen huis naderde,
zag hij dat er nog licht brandde in het keukenraam. Margaret had beloofd een warme maaltijd voor hem klaar te zetten, samen met verhalen over andere leden van de gemeenschap die door Miguel's voorbeeld waren geïnspireerd om hun eigen moeilijkheden met hernieuwde moed aan te pakken. Jan glimlachte, beseffend dat het verhaal dat was begonnen met een toevallige ontmoeting op een bospaadje lang niet voorbij was. Elke persoon die door de ervaring werd geraakt, zou een vonk van de transformatie die hij had meegemaakt met zich meedragen en verspreiden waar ze ook gingen, als zaden van hoop op vruchtbare grond. Die avond voor hij ging slapen, deed Jan zijn gebruikelijke gebed, maar met woorden die hij tijdens de maanden van samenleven met Miguel en Lazarus had geleerd. Heer, dank u dat u mij hebt geleerd dat uw stem kan spreken door een verdwaald paard, dat uw barmhartigheid kan werken door gebroken harten, en dat uw wonderen gebeuren, niet wanneer de pijn verdwijnt, maar wanneer ze verandert in een bron van mededogen voor anderen. Help mij om een instrument van uw vrede te blijven, wettende dat ik niet altijd de wegen zal begrijpen die u kiest om ons terug te leiden naar het licht. En zo in de kleine landelijke gemeenschap van Sint Benedictus bleef de legende van herder Jan, het paard, Lazarus en de man Miguel verteld worden, van generatie op generatie op generatie, als een krachtige herinnering dat verlossing altijd mogelijk is, dat ware liefde nooit opgeeft, en dat de diepste wonderen soms niet gebeuren door spectaculair bovennatuurlijke interventies, maar door de stille volharding van menselijke mededogen, in staat om verder te kijken dan de oppervlakte van de pijn, en in het hart van elke persoon de goddelijke vonk te vinden, die nooit volledig uitdoft, zelfs niet in de donkerste momenten.